Vanavond maken we een vogelwandeling door de gorzen van Ridderkerk. En het is bitter moeilijk om zangvogels voor de lens te krijgen. Ze zitten er wel, ze laten zich horen en soms ook zien, maar in een flits. Om dan vervolgens in het groen te verdwijnen. Maar soms heb je het geluk dat een groene specht hoog boven je neerstrijkt, neervalt in een boom en daar gewoon een paar minuten blijft zitten. En dan nog net in zo'n gat tussen de bladeren. Je ziet hem hier zitten. Het is een jonge groene specht. Hij is gespikkeld en dat zie je. Spikkels over het hele lijf. Maar zijn kop is al rood. En verder is hij, ik hoor dat trouwens, een ijsvogel. En verder is hij natuurlijk al wel wat groenig. Groen met grijs gespikkeld en die rode kop. Het is echt een grote specht. Hij is groter dan de grote bonte specht. En maar iets kleiner dan de zwarte specht. En dit is een biotoop. En hier voelt hij zich helemaal thuis. In die bomen en op de grond waar hij zoekt naar mieren. Ik ben ontzettend blij met deze groene specht die mijn pad kruiste. Ik op de grond en hij in de top van die boom.